Corsou, ta nós escorremos of abo escorre nós, como es nang bendicionar pa yamabo nang kas. Bote na nos vida com bo color, bo sabor e bo ritmo sem igual. Colonan de arco-íris, dembo caia nang, dembo awa nang, dembo traje nang. E sabor de bo cucina, mesmo único que bo me está. E ritmo de bo idioma, de bo cantar e bo zoiar. Cerca bo, dia ta abre com solo brilhante e aire de viento fresco. E à tarde ta cera com cielo pintar, obra maestro assim na simple desvelar. E assim não sa de aqui não está. Pero não tem importar se nos nasce aqui ou até depois nos conhecemos. O que tem importante ta que boa turma nos dembobraça não. Maneira boa turma miles de outros rio, de leu e de cerca, crescendo-nos junto como rumán de outro. Você, pa chiquito como portar, você tem roupa de oferecer um que a tribo sonha e luta para alcançar sua meta. Passou, não obstante a limitação, aqui nos por cultivar nos talentos. Você não está permitindo nos que a vida não está fácil. Passou, reto tem seguro, com nos possoro para nos turte insuficiente para amanhã. Lo que nos tem corda tá, com cerca de outro nos está. Com nos força, tá nos união, de tempo malo e de tempo bom. Que se nos quer progressar, nos não por largar nenhum gente atrás e nos não por seguir neglijar. Que tá nos acionam de determinar que futuro nos lo mira junto para nos mesmos e seguinte geração. Que tas trova nos que nota nos mesmos. Nota nos mesmos, Mr. Cuida e abundância que você compartilha. Nota nos mesmos, Mr. Cria mais perspectiva fora de oportunidade que você oferecer, da quem lo cosechar boa riqueza e desenvolver bom potencial. Mas o que com mais você pede de nós? Que nota palagabo milhão atrás de lo que nos bem ganhamos. Se nota nos awe, da quem sim amanhã. 10 anos nos adrenda de boto junto, navegando nos próprio vela. É importante para nos realizar que nos mes está na timão. E agora, mais que nunca, chega o momento para fijar direção e puntra nos mes mi país. Kiko lota mi compromisso cubo. Mi país está mi compromisso. Para meio de mensagem em cada bate humorístico e te põe um spil diante nos cara para nós estar consciente de onde nós está. Mi país está diverso. Onde mi compromisso está para ser mais tolerante que mim, mais forte que mim, mais justo. Corsou, mi país, mi compromisso está para seguir inspirar a seguinte geração. Mi país lo conoce generación que lo cambia mundo. Mi compromiso está para guiar y educar. Kiko sim e Kiko não. Não te torrende saco para andar com tapa-boca médico. Esse aqui, propõe que apesar como de tapa-boca vestir, toch e vírus por passa e infectar-se a abo ou renderam rondodivo. Laganos bam para quieto na Kiko sim tá bom. Lava manco água e abon promebo vestivo tapa-boca. Vestir tapa-boca, ora bota de aglomeração, ou ora bota não por ter distância de 2 metros fora de uma pessoa de um lugar público. Não é necessário para vestir tapa-boca de autobus ou família que vive de mesmo cascubo. Tapa-boca, mestre tapa boca e também bonanishi. Bo por cruza e luz, ou marrom conopi na hilo of elastic para sinta bom na bocara. Ajusta é parte duro de tapa-boca médico na bonanishi. Evitar de grota of mishi como wowo, nanishi of boca. Evitar de quitar tapa-boca para papia. Se acaso você tapa-boca, não viste essa aqui mais.
Corda tira bota pa boca médico a fo, ora bocava de usar. Governo de Corsol te recomendava para fazer uso de tapa-boca e evitar contágio de Covid-19, tanto para o mês, mas também para esnar rondo divo. Esse aqui é o mensagem do Governo de Corsol. Salud Promé, empuje para promoção de boa saúde. Diz Promé por rueda de prensa. Ansiedade ou medo é síntoma psicológico ou problema psicológico que mais frequente nos está em prática. É conforme frequente maneira depressão. Do qual que botaria para hobby biata que gente vai doctor de casa que é problema físico de ansiedade. Banda de lo que é síntoma físico sempre também tem parte que é síntoma psicológico. Anto lo cual que botaria para com gente tem medo exagerado ou medo contínuo para tema em particular maneira, por exemplo, medo para morto, ou medo para uma enfermidade, ou medo para algo malo por passar, vou ser querido, de outra pessoa por ter medo para perder trabalho, ou medo para soledade, que me dita tema não que está causal de nossa vida normal, pero você mira que a gente tem medo exagerado. Importante para evitar de cair de medo e a ansiedade, ora uma pessoa pode reconhecer o pensamento não aqui. Pensamento não negativo. Hopi via baudi e ansiedade não tem pensamento não negativo que tu influencia de bom gente, su sentimento, su emoção, pero su conduta. Então, em primeiro lugar, lo tá reconhecer pensamento não negativo. E de dois lugares, lo tá para por fazer algo para por relajar, mesmo. Mantener uma saúde mental em geral, por exemplo, comendo saudável, dormindo no tempo, sossegando o corpo, fazer exercício, em particular exercício de relaxação. E a parte de seis, socializar com o outro. Se tu pode parar com o medo, que você pensamento negativo, é difícil para você ganhar-los, é importante para você buscar ajuda profissional. Pero também é importante não queda buscar informação que vai nutrir o medo. Queda busca coisas na riba média social ou internet, então queda busca coisas que queda nutrir o medo que já tem. Então, pensa pouco mais positivo, busca informação que pode ajudar a balançar e pensa mais positivo e relaxar pouco mais. A parte disso aqui, nutrição é muito importante, o piano não para que tu vives aqui, mas agora você come saúde, viva saúde, isso aqui também tem uma influência positiva em você, em sua forma de vida. Para cada pensamento negativo, tem pensamento positivo. Se você cambia cada pensamento negativo em um positivo, isso aqui por ti melhor resultado. Pensa positivo. Medida de precaução para Covid-19 entrante já luna 16 de novembro 2020. Toque de queda de 9 horas da noite para metade 5 de manhã. Está introduzir uso de tapa-boca obrigatório hora de visitar o seguinte lugar em público: supermercado, mini-market, toco, pacus, panaderia, botica, hospital e clínica, tienda de buki, hardware stores, transporte público, barbeiro e capsalão e agência funerária. Uso de tapa-boca em todo outro estabelecimento ou organização está altamente recomendável, mas não obrigatório. Loiba conversação com vários donadores de trabalho relacionados com isso aqui. Não te permite aglomeração de mais que 4 pessoas junto no lugar público, incluso carretera. Na Lamang, playa, não te permite aglomeração de mais que 4 pessoas junto, solamente se você família de mesmo casa por essa exceção. Transporte público te corre até 9 horas da noite.
quantidade máxima de 15 alunos em classe para a escola não avançar. Uso de tapa-boca obrigatório para todo adulto dentro da escola. Durante a les, é suficiente para manter distância de 2 metros entre docente e aluno, com exceção de les de prática, caminho docente está mais cerca de aluno. De caso aqui, tapa-boca é obrigatório para o docente ou assistente. Conforme palabração e protocolo não existente. Presença de público está proibida durante evento não deportivo no estádio e em sala não de deporte. É recomendável para manter quantidade máxima de 25 pessoas junto em ginásio ou sala de crossfit. Estabelecimento não porque dá abrir segundo permite, pero não mais lado que 8 horas da noite. Quantidade máxima de pessoas para estabelecimento é 50% de capacidade e não mais que 50 pessoas junto. Horário adaptado para troquipan de 4 horas da tarde para 8 horas da noite. Restaurante por abrir segundo permite, pero não mais lado que 8 horas da noite. Bar e restaurante não situado no terreno de hotel no local, porque dá abrir depois de 9 horas da noite e segundo o horário de não permite econômico, pero solamente para o cliente no hotel. Para perguntas relacionadas com COVID-19, por chama 9345 durante o horário de oficina. Esse aqui é o mensagem do governo de Corsol. Salud Promé, empuje para a promoção de boa saúde. Diz Promé por rueda de prensa. Bueno, se vai papia de benefício de turmeric. Turmeric é wortel, tem outro nome para o rhizome, mas o wortel é mais fácil. E tem color oranha, para dentro. Então, nós usamos ele para hopicos, nós usamos ele para cozinhar. O benefício de turmeric é que tem eigenlijk hopi, mas par que a mim sa, a mim gusta, dieta é anti-inflammatory. É ajuda a mim com mi dolonan de mi joints nang, di mi mang nang, o mi trabajo largo din cura. At antioxidant, ya, anto eting hopi mineral. Agun dia mineral nang ku turmeric ting, ta heru, calcium, zinc, potassium, e mais. Anto hopi mais. Mita huse turmeric, mita te DJ mahinta. Vooral mita slice turmeric na pida. Anto mita ko ginger, mita slice na pida. Anto mita pone in mi cup, anto mita pone agua caliente kune. Anto di vez en cuando tinhendo ko gusta honing dinge mita ami bustela sina. Anto mita lagi trek. Anto mita bevege spes. Tadushi. Ito smaak si como Mr. Gusta. Pero all the benefits ko eating e benefits yun ko eating. Pati ko no. Turmeric é regalo para nós. Esta que é bom na Corsol, ya. Tem hopi benefício, então esta hopi saúde para nós. Sus. Turco série. Pavo, amigo, mano. Vete. Rumahan, lalos ko, rin naman kapya. Para mantener distancia,
Un pavo, un PAMI. Es aquí tu mensaje de Gobierno de Kosovo. Goedemiddag, welkom op deze korte persbriefing met als hoofdthema's het Koninkrijk-overleg buitenlandse betrekking dat vanochtend heeft plaatsgevonden op Aruba en het bilaterale overleg tussen minister De Genaat en minister Blok. Deze briefing zal tot 1:30 duren. Te comitari dosona nos not in hopi mas tempo e ora e. Welkom ook degenen die ons volgen via radio, tv en de verschillende social media kanalen. Mayormente nos bij 10 conferentie aqui na holandês. Pero af en toe nos por switch die back naar papiamento. Het Koninkrijksoverleg Buitenlandse Betrekking is een jaarlijkse ontmoeting van de minister-presidenten van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en de Koninkrijksminister van Buitenlandse Zaken. Hiervoor was minister Blok vanochtend op Aruba. En onze premier nam deel via virtual presence. Bombini, excellenties, minister Blok, minister Buitenlandse Zaken, minister Stef Blok. En welkom ook naturalmente onze minister, senor Eugène Renat. Ik geef eerst het woord aan onze gast, de minister van Buitenlandse Zaken, Stef Blok. En vervolgens wordt het woord gegeven aan premier Renat.
Daarna gaan we direct over naar het vragenronde. Ten Quinta Shonang, 5 minuten voor 1:30 stoppen we met de vragen. En geven natuurlijk de ministers de gelegenheid om de persbriefing af te ronden natuurlijk. Dus 1:30 stoppen we direct. Minister Stef Blok, de woord is aan u. Goedemiddag en bon tardi. Heel fijn om hier weer te zijn. Wat later dan we gewild hadden vanwege COVID. Maar gelukkig is het vanochtend gelukt om op Aruba het Koninkrijksoverleg te doen. En hier nu met premier Ruggenaat overleg te voeren over de zaken die Curaçao en Nederland delen. We hebben tijdens het Koninkrijksoverleg natuurlijk gesproken over wat verkiezingen in de Verenigde Staten betekenen voor de relatie die we als Koninkrijk met de Verenigde Staten hebben. Het is typisch ook een relatie waar we als Koninkrijk, als 4 landen sterker staan dan als ieder land afzonderlijk. Natuurlijk hebben we ook gesproken, zowel hier vanmiddag in Curaçao als vanochtend op Aruba, over de gevolgen van de pandemie voor de landen. We zijn allemaal hard geraakt en het leert nog eens een keer hoe belangrijk het is dat een economie op meerdere benen kan staan. Ja. Toerisme is natuurlijk een ontzettend belangrijke sector hier en ook in andere landen. Dat is ook goed, daar zijn ook prachtige ontwikkelingen tot stand gekomen. Maar het is ook van groot belang dat er ook andere bronnen van inkomsten zijn. We hebben nog een keer bevestigd dat onze ambassades wereldwijd echt ambassades van het Koninkrijk zijn. En dus ook beschikbaar zijn om markten te verkennen, om investeerders aan te trekken voor de landen hier van Caribisch Nederland. Er zijn gelukkig ook hele goede ervaringen mee. Natuurlijk hebben we het ook uitgebreid gehad over Venezuela, de grote buur. Allereerst over de verkiezingen die er aankomen in december. Nederland en andere EU-landen hebben al aangegeven dat we helaas moeten constateren dat die verkiezingen niet vrij en eerlijk kunnen verlopen, omdat de oppositie al zo beperkt is in de mogelijkheden dat die geen reële kans hebben. We moeten natuurlijk afwachten hoe de verkiezingen verder verlopen en hoe we daarna daarop reageren, maar dit beeld is op voorhand duidelijk. Daarnaast hebben we gesproken over de wens om wel gewoon grensverkeer te kunnen hebben met Venezuela, zodra de gezondheidssituatie dat mogelijk maakt. We hebben eerder met elkaar afgesproken dat we een visumregeling in willen gaan voeren. Dat vraagt natuurlijk technische uitwerking, waar we goed overleg over voeren. Dat vraagt maatregelen hier, dat vraagt maatregelen bij onze ambassade in Caracas. Die voorbereidingen lopen goed, dus het zou technisch mogelijk moeten zijn om begin volgend jaar zo'n visumregeling in te voeren. Nogmaals, het hangt echt van de gezondheidsontwikkelingen af of reizen dan ook echt weer plaats kan vinden. Maar onze inzet is wel om op zo kort mogelijk termijn weer gewoon grensverkeer, zowel goederen als personen, te kunnen hebben met Venezuela. Maar dan wel goed gecontroleerd op wie en wat hier binnenkomt. Dat is aftrap van mijn kant en het is altijd een genoegen om hier met premier Ruggenaat te zijn. Premier. Dank je voor uw presentie. Ik wil ook namens Curaçao collega minister Stef Blok welkom heten. Onze minister van Koninkrijksrelaties en vandaar dat wij jaarlijks ook een Koninkrijksoverleg buitenlandse betrekkingen houden. Normaal is dat eerder in het jaar, tweede kwartaal. En het was vertraagd natuurlijk vanwege de COVID. Een dank aan Aruba als host. Het was wel virtueel, maar we waren samengekomen en verschillende belangrijke thema's besproken. En de timing is misschien toch beter. We kunnen nu uitkijken naar een nieuwe regering in Amerika. Heel belangrijke relatie voor ons en we willen zeker samenwerken in verschillende thema's. Het was belangrijk, deze relatie, zeker voor onze raffinaderij, continuïteit van de operaties van de raffinaderij. En ik wil natuurlijk minister Blok en zijn staf en ook de ambassade in Washington nogmaals bedanken voor de goede samenwerking. Dat heeft geleid tot belangrijke licenties, bijvoorbeeld voor RDK.
Maar er zijn bredere thema's die wij in de regio ook samen willen bevorderen vanwege onze relaties. Want ik blijf zeggen, het Koninkrijk, we hebben een uniek verhaal. 4 landen, 1 Koninkrijk en we zijn natuurlijk ook buurlanden. Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En we hebben belangrijke relaties in de regio's. Thema's die we hebben besproken, inderdaad COVID-19, pandemie, maar ook veiligheid. Wat heel belangrijk is voor onze landen, onze grenzen, maar ook de hele regio. En daar willen we ook heel nauw samenwerken met de minister en Nederland om onze veiligheid te versterken. Venezuela is ook heel belangrijk. We hebben een belangrijke relatie met Venezuela. Familie, cultureel, maar ook commercieel. Inderdaad heb ik meegegeven dat wij voor ons het belangrijk is dat wij Venezuela benaderen om te kijken of we weer in gesprek kunnen gaan over de gefaseerde grensopening onder bepaalde voorwaarden. Dat is belangrijk voor families, maar ook lokale bedrijven en de algehele gemeenschap. Dus misschien is de timing van deze KOBB het beste geweest dit jaar. En hopende dat na deze vergadering wij verder kunnen werken aan de afspraken die we hebben gemaakt. Dank u, premier Ruggenato. En we gaan direct naar de vragenronde. Meneer Rafaela. Ja, ik ben Erwin Rafaela van de krant Nobo. Het valt mij op dat wij ongeveer 15 minuten over hebben om vragen te stellen. Dat vind ik heel kort. Dat vind ik heel erg kort. Maar niettemin, de Curaçaose gemeenschap met ongeveer 160.000 inwoners gaat in principe zuinig om met de sentimenten in Venezuela. Het zijn onze naaste buren en we zijn sterk afhankelijk van Venezuela voor wat betreft economie, toerisme, handel en dergelijke. Maar behorend tot het Koninkrijk is het buitenlands beleid in handen gesteld van het Rijk, zeg maar van Nederland. Meneer minister Blok, ik wil u graag de vraag stellen of u mij in concrete kunt stellen in hoeverre Nederland, als het gaat om onze relaties met Venezuela, daar in haar beleid werkelijk rekening mee houdt. Deze vraag stel ik voor het brede publiek om daar een duidelijk antwoord op te krijgen, als het mogelijk aan de hand van voorbeelden. Minister. Het feit dat we door de landen van Caribisch Nederland directe buren zijn van Venezuela, maakt die relatie met Venezuela natuurlijk ongelooflijk belangrijk. En dat is voor mij ook de reden om daar heel veel aandacht aan te besteden. Ik ben 2 jaar geleden, ik was net minister, zelf naar Venezuela gegaan toen van hun kant de grens gesloten was. Ik dringend verzoek kreeg hier op Curaçao, op Aruba, zorg dat die weer open gaat. Dat hebben we toen bereikt. Helaas hebben ze later weer de grens gesloten. Dus volle inzet erop, ook van onze ambassade. Ik gaf al aan dat wat ons betreft technisch de grensopening ook al vrij snel kan. De gezondheidssituatie kan ik niet beïnvloeden, maar het illustreert wel dat er veel werk verzet is. Tegelijkertijd, bij buitenlandse politiek moet je ook altijd wel eerlijk en helder durven zijn over dingen die niet goed zijn. In Venezuela worden mensenrechten geschonden, wordt de democratie geschonden. En dan zal Nederland daar ook altijd heel helder over zijn. Ja, u bent een groot buurland, wij willen praktisch met u samenwerken. Maar als u de mensenrechten schendt, als u de democratie niet respecteert, dan zeggen wij luid en duidelijk, dat kan niet. Voor de volgende vraag, Mauricio Nobrega. Ik heb ook een vraag aan de heer Blok. Nou, zoals bekend is, liggen de diplomatieke betrekkingen met Venezuela die liggen in handen van het Koninkrijk als geheel. Ik wilde in dat verband aandacht vragen voor de humanitaire situatie van 5 inwoners van het Koninkrijk. Het gaat om Evelio Everts, Davidson Gonzalez, Gennaro Todé, Wolfgang Martinez en Naoki Snijders. Dit zijn 5 inwoners van het Koninkrijk die in eind maart zijn gaan vissen in territoriale wateren. Die zijn opgepakt en zitten sinds eind maart zonder enige vorm van proces zitten ze vast. Kan Nederland hierin bemiddelen? Als er Nederlandse onderdanen vastzitten in Venezuela, in dit geval neem ik aan, dan nemen wij contact op met de autoriteiten. Ik weet niet uit het hoofd of dat in dit geval gebeurd is.
Maar u wijst me nu op deze zaak, dus ik zal nagaan wat daar gebeurd is. Dank u wel voor de aandacht. Van Dam. Ja, goedemiddag meneer Blok. Nog even over Venezuela, want namens het Koninkrijk praat Nederland met Venezuela als het buitenlands beleid betreft. Dat kan niet Curaçao, Aruba of Sint Maarten doen. We hebben warme woorden van de heer Maduro gehoord enkele weken geleden. Richting Curaçao en dergelijke. Curaçao, Aruba. De woorden van Nederland zijn, wat u ook zegt, we moeten eerlijk zijn wat zakelijker. Er wordt gezegd, de verkiezingen zijn niet eerlijk. Er wordt ook nog steeds gezegd van, we erkennen u niet. We willen met meneer Guaido, die zien we als erkenning. Hoe gaat dat nou binnen zo'n koninkrijkoverleg? Komt er van Curaçao, Aruba, Sint Maarten het verzoek om wat warmer, wat hartelijker die kant op te praten? Het is niet zo dat er verschil van mening is in het Koninkrijksoverleg. Ik weet dat de andere landen van het Koninkrijk evenzeer als ik gehecht zijn aan democratie en mensenrechten. We moeten er toch niet aan denken dat wij in ons buitenlands beleid niet zouden durven opkomen voor democratie en mensenrechten, voor vrije pers, voor uw collega's. Omdat wij bang zouden zijn ons uit te spreken. Dat is eerlijk gezegd niet anders met Venezuela dan met China of met Rusland of met Arabische landen. En ook met die landen is onze boodschap altijd: wij zijn heel helder voor die fundamentele rechten. Maar wij willen ook normaal met u omgaan. We hebben ook handelsrelaties met Rusland of China of Arabische landen. Maar heel vaak als ik daar op bezoek ben, kom ik dus met twee boodschappen. Laten we zaken doen daar waar het kan. Maar ik verwacht van u dat u journalisten vrijlaat, dat u homo's fatsoenlijk behandelt, dat er hier democratie is. En als landen het echt bond maken, en daar is Venezuela ook niet uniek in, dan kan de internationale gemeenschap sancties opleggen. Dat geldt bijvoorbeeld ook voor Rusland. En nog steeds spreek ik wel eens met mijn Russische collega. Premier Rugenat? Nee, om aan te sluiten, de bedoeling ook van het overleg is dat wij afstemmen op een reeks thema's. Natuurlijk is Venezuela een van de belangrijke. En in overleg ook voortdurend, continu met de minister en Buitenlandse Zaken is dat er rekening wordt gehouden met de eilanden en bijvoorbeeld de impact op de eilanden als we het hebben over migratie enzovoorts. In de, laat zeggen, het vormen van boodschap naar Venezuela toe. Maar zoals het concreet voorbeeld van daarnet, wanneer wij aangeven dat wij het belangrijk vinden dat de grenzen open gaat, dan kunnen we rekenen op de ambassade, kunnen we rekenen zelfs als het nodig is op de minister om ons daar hulp te schieten. Dank u, premier-minister. Volgende vraag, Rick Hart. Meneer Blok, kunt u iets zeggen over de rol van Nederland bij de vlucht van oppositieleider Leopoldo López? Die is via Aruba gevlucht. Welke rol heeft Nederland daarin gespeeld? Daar ga ik geen commentaar op geven in het openbaar. Nee. U kunt daar helemaal niks over zeggen? Nee. U bevestigt wel dat hij gevlucht is? Ik lever geen commentaar. Dank u, Rick. Is hier de pregunta bij Nicole Trinidad. Nicole? Daarbij Nicole Trinidad voor Television Direct, kanaal 3. Hartelijk welkom, minister Blok. Aangezien dat ik 28 oktober 2020 een vraag had gesteld aan de president van Venezuela, Nicolás Maduro. Dat ging omtrent de relatie die wij als 3 landen, Curaçao, Aruba en Bonaire hebben tegenover Venezuela. Wil ik toch een vraag stellen. Hoe is de relatie op dit moment tussen Curaçao zelf en Venezuela? Dus welke pogingen heeft Curaçao zelf gedaan om de relatie te verbeteren met Venezuela? Als het antwoord ja is, dat hebben wij gedaan, wil ik graag weten hoe dat is gegaan en afgelopen. En als het antwoord nee is, dan heb ik toch wel de vraag dat de meeste mensen hier op het eiland vinden dat Nederland wel de relatie probeert te verbeteren met Venezuela. En toch wij hier op Curaçao, dat toch wel dichtbij Venezuela is, niet. Waarom? Ik neem aan dat de vraag aan mij was of van president Maduro?
Nou, ik bedoel, Maduro heeft de 28e al een antwoord gegeven. En hij heeft duidelijk gezegd dat hij, ik zeg in het Spaans, estoy y estamos listo y preparado para hacer bueno la relación entre los países hermanos, Curaçao, Aruba y Bonaire. Dus dat was het antwoord van Nicolás Maduro. Daar heb ik positief op gereageerd. Nogmaals, wij zijn buurlanden, maar wij zijn ook buren van de Venezolaanse bevolking. En zelfs die opmerkingen van collega Blok, die heeft ook te maken met het welzijn van de Venezolaanse bevolking. Maar als ik mag antwoorden, zou ik zeggen, somos más que hermanos. En dat is ook onze lijn die wij als Curaçao aanhouden. Want wij zijn één als buurlanden, maar onze economie enzovoorts. En soms gaat het zelfs om familiebezoeken en of begrafenissen bezoeken. Dus het is belangrijk dat we in gesprek blijven. Dat doen we ook. Zoals minister Blok heeft aangegeven, hebben wij een relatie met Venezuela. En we houden het op een pragmatische manier. Dat betekent niet waar wij een bepaalde positie innemen dat we dat niet bekendmaken. Curaçao heeft relatie bijvoorbeeld met onze consul van Venezuela hier. En als het over grensopening gaat, heb ik ook gevraagd dat wij via onze ambassade contact zoeken met Venezuela om hierover te praten. Ik durf niet te zeggen dat dat een relatie heeft met de declaraties of uitlatingen van de meneer Maduro. Maar als dat betekent dat Venezuela bereid is om weer aan tafel te komen om, laat zeggen, door te gaan met die gesprekken, zien wij dat als een positieve reactie. Siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Ja, goedemiddag, de heer Knops, de meneer Blok, sorry. En onze minister-president. Ik ben van Ons Radio Curaçao en ik zou mijn vraag doen aan de heer Blok. U heeft gezegd over de grensverkeer. Ik wilde nog een beetje meer weten dat... Is dat alleen voor de producten uit Venezuela of is het ook voor de economie, dus toeristen? Hoe zit de relatie daar? Wat hebben jullie afgesproken met Venezuela daarmee? Er lopen gesprekken met Venezuela. Venezuela heeft zelf de grens gesloten, dat was niet onze vraag. Ze hebben zelf de grens gesloten voor alles en iedereen. Onze inzet is normaal grensverkeer. Dus zowel goederen, economisch verkeer zoals u het noemt, als toeristen, als familiebezoek. Daarvoor is nodig voor de personen een visumregeling. Nou, technisch staat die klaar. Daar hebben we ook medewerking aan Venezolaanse kant voor nodig. En je moet ook afspraken maken over de procedures, zowel op de luchthavens als de zeehavens, om die controles mogelijk te maken. Wat ons betreft kan dat. Die gesprekken lopen. We hopen in december daar weer gesprekken over te hebben. Daarboven hangt natuurlijk altijd de vraag, ontwikkelt de COVID-pandemie zich zo dat er ook weer personenverkeer mogelijk is. Maar onze wens is terug naar normaal verkeer. Dank u minister. Helaas moeten we de persbriefing afronden. En ik geef terug het woord aan onze premier voor een laatste woord. Ja, nogmaals bedankt voor het komen. Het is altijd beter om persoonlijk te ontmoeten. De minister die gaat door naar Suriname. Ik zou meegaan voor de viering voor 45 jaar onafhankelijkheid van Suriname. Op uitnodiging van president Santokhi. Ik heb besloten om toch achter te blijven in verband met de situatie, vooral met de COVID-crisis hier. Als opperbevelhebber samen met mijn team. Dus ik wens minister Blok een goede reis en namens Curaçao ons felicitaties over te brengen aan president Santokhi, onze broeder. En hopelijk kunnen wij later wel weer ontmoeten. Want de relatie met Suriname blijft ook belangrijk voor onze gemeenschap. En economisch-cultureel gezien, net als Venezuela. Ik dank beide ministers voor de informatie die zij met ons verdeeld hebben. En ik dank natuurlijk iedereen die hier aanwezig zijn geweest vandaag. En ik zou zeggen, prettige dag verder en we zien elkaar binnen heel kort.